Morgen naar de gemeente en provincie Oelis in Den Haag hoe het pleetsen van Wiemoen. Daarvoor wil wethouder Gea Akkerman van de Rie van Zuidwest-Friesland weten wat het boodschap van de gemeente wijzen maat. Nevens de meerderheid is dat de opstelling op en bij de afsluitdijk longs. En dat is reëel, dat is mogelijk. Als er molens gebouwd worden die een vermogen opbrengen kunnen van zo'n megawatt, dan moet het op die lijn in 2 lijnen kunnen. En hoe wolt onder oren het CDA dus denkt dat het wel kan, haar andere partijen haar twijfels. Nee, het is net zo reëel. De wethouder wil dat graag. We hier in de zaal praten, één lijnopstelling zullen we vergeten. Nou, dan komen we net onder eenheden. Dus er is een tweede lijnopstelling nodig. Nou, ik denk dat dat technisch net kan, maar ze maakt voor mij best verwerken. Maar we komen uiteindelijk toch uit op een cluster in de mar. En misschien nog de eerste lijnopstelling langs de Oosterdijk. Maar een meerderheid is een meerderheid en daarom gaat de wethouder toch met dit plan naar Den Haag. Nevens haar had het wel degelijk kans verslagen. Het Rijk heeft maar één doelstelling, namelijk dat hij 530 megawatt wil in heel Friesland aan windmolens. Provinciale staten hebben zich uitgesproken hoe dat verdeeld moet worden. Dat betekent voor Zuidwest-Friesland als gemeente 316 megawatt afsluitdijk en 36 megawatt kopafsluitdijk. En daarmee kan het Rijk aan zijn opgave voldoen. Ik vind het een heel sterk verhaal en dat moet ook kans van slagen hebben.